Welkom bij Rob's Healing Sessions. Ik ga het vandaag hebben over de bijchakra's. Ik heb het al eerder gehad over de 7 hoofdchakra's. En er zijn natuurlijk, behalve de 7 hoofdchakra's en de bijchakra's, zijn er nog heel veel chakra's, maar het gaat nu om de bijchakra's. We hebben heel veel bijchakra's. Dat wil zeggen, dat zijn kleinere chakra's die eigenlijk net zo belangrijk zijn als je hoofdchakra's, maar waar je wat minder over hoort, waar wat minder aandacht naartoe gaat. Bijchakra's. In je handen zitten chakra's, dat zijn bijchakra's. In je ellebogen zitten chakra's, dat zijn bijchakra's. In je knieën zitten chakra's, dat zijn bijchakra's. Tussen je neus en je mond, daar zit een chakra, dat is een bijchakra. Je hebt oogchakra's, je hebt oorchakra's. Je zogenaamde derde oog, daar hebben we het over gehad, dat is geen bijchakra, dat is een hoofdchakra. He, dat is het zesde chakra. Maar hier net op de haargrens, ja, die is bij mij wat erg ver verdwenen. Maar waar normaal de haargrens zit bij iemand, daar zit eigenlijk de ingang naar je pijnappelklier. En daar zit dan ook zo'n chakra. Maar die chakra, die chakra's aan de voorkant en aan de achterkant, die zijn met elkaar verbonden ook weer, net als die 7 hoofdchakra's. Alleen bij je handen is dat niet zo, bij je ellebogen ook niet. Knieën wel. Je knieën hebben wel chakra's aan de voor- en achterkant. Een heel belangrijk chakra, bijchakra, is ook je thymus chakra. Dat zit ongeveer 1 cm of 7 cm onder dat kuiltje van je keel, op dat punt. Nu is daar iets interessants over te vertellen, dat thymus chakra, zo'n thymus klier die daar zit, hè, dat chakra draait rond, geeft die thymus klier energie. Die thymus klier die bestaat uit 3 klieren, drie klierlichamen. En die zijn bij je geboorte het grootst. Naarmate naarmate je groter wordt, groeit, gaan op een gegeven moment die thymus klieren steeds kleiner worden, meer verschrompelen. Het is niet bij iedereen zo, maar het is wel de meest normale gang van zaken dat dat gebeurt. En nu is het zo dat die thymusklieren, die hebben onder andere te maken met jouw paranormale begaafdheden. Trouwens net zoals dat pijnappelklierchakra ook. Maar je thymusklieren hebben ook te maken met jouw weerstand. En je zou kunnen zeggen, dat is een soort plek van je tweede ziel. Hè? Je ziel zit in je hart, je tweede ziel die zit in jouw thymusklier. En heb je nu een leven waarin je jezelf eigenlijk voortdurend zit te ontkennen? Wat je dus gaat merken dan, je gaat problemen krijgen met die thymusklier. Die gaat tamelijk snel verschrompelen, waardoor die te weinig aan weerstand kan opbouwen voor jou. Waardoor je bijvoorbeeld last gaat krijgen van een longontsteking, van verkoudheden, op dat gebied zeg maar. Hè, een astma, bronchitis. Dat heeft altijd met die thymusklier te maken. Het heeft dan ook altijd te maken met mensen die niet gaan staan voor wie ze zijn. Ze houden zichzelf in, ze houden zichzelf klein. Nu is het zo dat zo'n kinderleven, dat loopt ongeveer tot 1 jaar of 7 of 9. Hè, die periode, dan blijft die thymusklier, die blijft aardig gehandhaafd. Dus dan zie je ook dat tot die periode blijven kinderen vaak paranormaal begaafd en dat gebruiken in hun leven. Zij denken dat iedereen zo is. Ze hebben geen idee dat dat op een gegeven moment gaat verdwijnen. Maar zo rond dat 9e jaar, dan gaat het denken de boel overnemen, dan gaat die logica het overnemen. Dus we raken vervreemd van ons innerlijk kind, zou je kunnen zeggen, van onze puurheid. En het denken gaat het overnemen, de logica, de ratio. Alles moeten kunnen bewijzen. En zo dendert onze gezondheid dan steeds meer achteruit. Problemen met de huid heeft bijna ook altijd te maken met problemen van een te klein thymus chakra, want als die thymusklieren verschrompelen, wordt ook dat chakra wat kleiner of raakt vervuild, waardoor die zijn werking niet goed kan doen. Nou, dat is in het kort over de thymusklier. Zo'n thymusklier kun je bijvoorbeeld nog stimuleren als die het niet goed doet, door daarop te kloppen. Je kan met je knokkels van je hand daarop kloppen. En dan moet je eigenlijk denken aan iets wat je leuk vindt, iets wat je positief vindt. En dan gaat dat chakra weer verder open eigenlijk. Ik weet niet of die thymuskleren weer groter gaan worden, dat misschien niet, maar het chakra gaat verder open. Het wordt weer schoongemaakt. Waardoor in ieder geval jouw weerstand beter wordt en je
Weerstand voor immuniteit tegen ziekte en dergelijke dingen. En waardoor je gewoon lekkerder in je energie komt te zitten. Want die verkoudheid, die hoest, die benauwdheid, die gaat verdwijnen. Verder is zo dat het pijnappelklierchakra werkt nauw samen met je zogenaamde derde oog, het zesde chakra. En die zijn ook beide van belang voor jouw paranormale inzichten, de boodschappen die je doorkrijgt, de visioenen die je eventueel ziet, het soort dromen wat je krijgt, al die paranormale voorkennis, dat heeft met die twee chakras te maken. Nog even over je handchakras. Je handchakras die krijgen hun energie van jouw hart, maar je bovenarmen krijgen de energie van jouw keel en nekchakra. Dus dat is eigenlijk wonderlijk hoe dat werkt. En je handen horen natuurlijk in die zin bij je hart. Je geeft iemand vanuit hartelijkheid, geef je iemand een hand. Dus in die zin verklaart het dat wel weer. Nog even over je kniechakra's. Je kniechakra's, die horen ook bij je hart. En nu is het zo, als jouw hartchakra op een gegeven moment een stukje kleiner gaat worden. Dat kan zomaar gebeuren doordat mensen misbruik van jou hebben gemaakt. Dan wordt dat hartchakra wat kleiner. Dan gaat het hart wat minder functioneren, het bloed stroomt daar wat minder goed doorheen en je kan dan cholesterol krijgen, verstoppingen. Dan zul je dat ook merken aan die kniechakras. Die kniechakras die gaan dan ook wat kleiner worden, want dat heeft direct met elkaar te maken. Dus knieproblemen wijst bijna altijd op problemen met het hart. Nou, dit is in het kort het verhaal over de bijchakras. Ik wil je bedanken voor het kijken. Ik wil je vragen, abonneer je gratis op ons YouTube kanaal Aloha Spiritual TV. En graag tot de volgende keer. Dankjewel. Dag. Welkom bij Rob's Healing Sessions. Ik ga het vandaag hebben over de drie aardewetten. Belangrijke wetten voor een beter leven op aarde. Laat ik beginnen met de eerste wet. De wet van geaard zijn. Wat wil zeggen, als geest in een lichaam, tot aan die voetzolen in dat lichaam zitten. Dan denk je van, maar dat is dan logisch, dat zit ik toch.